Hamon Dachol heeft dit jaar de eer om België te vertegenwoordigen op de wedstrijd Entente Florale. Dat is een Europese wedstrijd die steden en gemeenten beoordeelt op vlak van milieuzorg, netheid, landschap, erfgoed en recreatie. We zijn uiteraard heel fier en trots dat de Vlaamse Vereniging voor Openbaar Groen ons dit jaar heeft uitgeroepen tot Groen en Bloemenstad 2017. En dat is voor een kleiner stadje als Hamon Dachol toch wel uniek. De stad krijgt bezoek van een internationale jury die zal bepalen of Hamon Dachol een kans maakt op de medailles. Well, the contest has 10 different criteria, very divided from judging the landscape to the environmental education. We are judging your natural environment. We are judging how the future plans of the city or the village are. So a very divided range of criteria. We hebben 15 locaties uitgekozen die we bezoeken in Hamon Dachol met tal van projecten die daarin worden voorgesteld. In Domein de Bever plannen we dit jaar tot 2019 eigenlijk een vrij ingrijpend project waarbij we spelen op het verhogen van de biodiversiteit. We bezoeken ook het Boskerkhof. Dat kerkhof is tot stand gekomen naar aanleiding ook van de fusie tussen Hamond en Achel eind jaren 70. En heeft ook een historische link, want we hebben in Hamond Achel ook een aantal sites met grafheuvels. En de opvatting van het Boskerkhof is destijds ook gemaakt van laten we verwijzen naar die grafheuvels, naar die cirkels. En ik moet zeggen dat de jury daar ook wel toch wel verwonderd over was. De jury bracht ook een bezoek aan de Witte Berg in Achel, een idyllische plek waar de jeugd en heel wat sportievelingen zich kunnen uitleven. We kunnen hier fietsen van Achel tot Valkenswaard, tot Budel, zonder op een vaste weg te komen. Het hele seizoen door, het hele jaar door, altijd mooi aangelegd. Very impressed, it is very green. It is a mixture of agriculture, but also forests and a lot of green areas, together with some streams and ponds, so very nice and very big variety. We willen zeker en vast gaan voor een prijs, voor de hoofdprijs liefst. Maar een grote prijs die we eigenlijk al gewonnen hebben is het feit dat we met de stadsdiensten hebben kunnen samenwerken aan een heel mooi project. En vooral ook de appreciatie van de mensen doorheen de laatste maanden.